Venray versterkte zich in de winterstop met oude bekende Sunderlanders. Daartegen staat het langdurig uitvallen van Jesse Peters met een vervelende blessure. Trainer Koenen kiest deze middag voor de volgende 11 namen: Frank Dekker op doel, Jordi Wismans, Sunderlanders, Roel Cornelis en Rick Egermeers in de achterhoede. Op het middenveld Danny Pelzer, Stijn Brinkman en Jesse Rommen. En in de aanval Bram Wievermans, aanvoerder Robert Willemsen in de spits en Armand Schala. In de heenwedstrijd verloor Venray in de slotfase van Heeze. Trainer Matt Horst denkt met de volgende 11 namen hetzelfde kunstje weer te kunnen klaarspelen vandaag. Vincent Jansen op doel. In de achterhoede Bart Belen, Tom Kriekaert, Mark Klaassen en Lars van Doorn. Op het middenveld Gijs Moerenhout, Jeroen van Zeggelen, Rens van de Kerkhof en Koen van Lierop. En in de voorhoede Ivo Moerenhout en Jorg van Galen. Venray is in deze opstelling duidelijk zoekende. Het kan niet goed genoeg de eigen medespelers vinden. Na 20 minuten is het dan wel Willemsen die voor gevaar zorgt, maar dit komt meer door de doelman van Heeze dan door hemzelf. Balverlies voor Danny Pelzer. Stijn Brinkman kan vervolgens de bal toch oppikken. Hij ziet Jesse Romme op 10 volledig vrij staan. De middenvelder kan draaien en dreigend dribbelen. In de verdediging ziet hij ruimte om uit te halen en doet dit. Hij plaatst de bal precies in de linkerhoek en brengt Venray na 37 minuten op voorsprong. Heeze speelt de bal gemakkelijk rond. Dit komt ook omdat Venray dit toestaat door ruimte weg te geven. Het schot dat volgt wordt gepakt door Dekker. De schade is er echter toch. Lenders is erbij gaan zitten en hij kan niet verder. Bram Kersten komt na 40 minuten hem vervangen. Stijn Brinkman neemt tot aan de pauze de plaats van Lenders achterin centraal over. Bram Kersten is iets te enthousiast en gaat te vroeg het veld in, want de arbiter is hier nog niet klaar voor en hij stuurt hem weer even terug naar de zijlijn. Bij SP Venray in de wisselplaats met nummer 15 Danny Pelzer op veld. In zijn plaats komt nummer 6 Bram Kersten. Sorry, nummer 14. Kersten. Voor een stadionspeaker is het niet altijd gemakkelijk. 2 broers in een elftal. Hij weet hier even niet wie er invalt. Maar het is toch echt Stan Kersten die Danny Pelzer komt aflossen. Kersten dient voor nieuw aanvallend impulsen te zorgen. Hij is hier ook direct gevaarlijk. Alleen zijn schot is doelman Jansen niet te machtig. Een slimme diepe bal van Stijn Brinkman. Wievermans en Schala kunnen voorwaarts en lijken in overtalsituaties te staan.
Laatstgenoemde gaat echter voor eigen kans, waar wellicht afspelen een betere optie had geweest. No. Nou jongen, leg hem erin. Wees klaar. Een vrije schop voor de thuisclub. Vievermans plaatst de bal netjes op de teruglopende Willemsen. De aanvoerder kopt beheerst de bal via de paal in het doel. En zodoende komt Venray op een 2-0 voorsprong. 20 minuten voor het einde. Bram Vievermans speelt voor zichzelf de bal slim vrij door boven zijn tegenstander uit te komen. In de 16 ziet hij de aan stand Kersten komen en hij legt de bal klaar voor de invaller. Die schiet schitterend raak. Via onderkant lat. Venray op 3-0 met nog 10 minuten op de klok. Frank Dekker met de doeltrap. Strand Kersten koopt door. De bal bij tevens doelpuntenmaker Jesse Romme op rechts. Kersten krijgt de bal terug in bezit. Hij kapt in de 16 beheerst verdediger Kriekaert uit en kan dan scoren. Zijn tweede treffer van de middag en Venray's vierde. De wedstrijd is daarmee gespeeld en Venray boekt een duidelijke zege op promovendus Hezen. Volgende week wacht de thuiswedstrijd tegen ZSV, dat een plaats hoger staat dan de rood-witten. Ja, Stan en Bram Kersten, twee broers. Jullie moeten vandaag wel aan het avondeten wel heel gelukkig zijn. Ik denk dat het wel gezellig wordt bij het avondeten, ja. Ja, denk ik ook. Het schiet er fantastisch binnen, dus ik denk wel wat te vieren vanavond. Ja, wat schaft de pot? Ik heb geen idee. Ik hoop wel iets lekkers vanavond. Wacht. Ja, misschien friet en extra snack voor Stan? Laten we het hopen. Tevreden over je eigen spel dan vandaag? Ik denk dat ik even wat in de wedstrijd moest groeien. Ik denk op het begin even foute bal, maar ik denk daarna de tweede helft wel de rust aan de bal kon houden. Dat we daardoor wat meer aan het voetballen komen. Dus ja, op zich. Wat vond jij van zijn spel, Stan? Nou, ik vond op het begin moest ze wel even wennen, even erin komen. Maar ik vind dat hij naderhand de wedstrijd verder liep. Wel steeds beter in zijn spel kwam. De derde was van jou, de vierde was van jou. Die derde zat er weer op zijn Stand Kerstens in. Ja, die zat er lekker in. Ja. De verdediger dekte de linkerhoek af. Dus de enige manier was om in de rechterhoek te schieten. En hij ging er lekker in, ja. Kraakte hem goed. Hoe vond je dat hij speelde? Ja, hij schiet er gewoon twee fantastisch binnen. Vooral de derde was het, die eerste die hij maakt. Ik kwam precies van achter eigenlijk, dus ik zie hem gewoon rechtsboven onderkant laten erin gaan. Dus dat was wel de mooiste, denk ik. Ja. Ja, dan begon je allebei op de bank. Hoe vond je dat in het begin van de wedstrijd? Want ik denk tot zeker een half uur voetballen dat het heel moeizaam was. Weinig rode shirtjes werden gevonden door de medespelers. Mm-hmm. Ja, dat zag je ook. Er stond af en toe een mannetje vrij waardoor we er nog uit konden komen. Maar in de rust hebben we dat wel besproken en weer goed neergezet. En dat zag je denk ik in de tweede helft goed terug. Dat ze eigenlijk geen kans meer gecreëerd hebben. En wij in ons eigen spel konden komen. Nou is het volgende doel voor de broeders Kersten om samen in de basis te staan. Ja, dat zou leuk zijn. Ja, en daar gaan we zeker voor. We blijven trainen en dan zullen we zien. Ik denk allebei een redelijke invalbeurt. Dus,